ik heb het gewoon niet met merkkleding. Maar ik moet eerlijk zeggen, nou, dat is niet waar. Want ik koop wel iets wat erop lijkt. Ja. Of je dat ik kan? In deze aflevering van In de Kast Van ga ik langs bij Bradley Braafhart. Bradley is een comedy-youtuber die op YouTube en Instagram zijn gekkigheid verspreidt in de vorm van hele kleurrijke en vrolijke content. There we are. Onze energie lijkt er 100 toe. Gaan we en ik er... Hoi, hoe is het gezellig, leuk? Jij bent heel goed daarin, hè? Ik niet. Ga wel meeliften in je Bradley energie. Is zo fake. Oh my god. Alleen als er camera aan staat, dan gaat hij in één keer aan. Wow. Nee, maar voor jongens, volgens mij heb ik het al door. Ik ben vandaag met... Met mij, Bradley Braafhart. En als je dat nog niet weet, dan weet je dat. Nu. En ik zelf ben Lois. Maar deze video gaat vooral om Bradley en zijn kledingkast. Want dit is een nieuwe In de Kast Van. En als je deze video... In de kast... Dan ga ik weer terug erin hoor. Ik wist dat je die gewoon ging maken. En ik ga hem heel veel vragen stellen over fashion. Fashion, dus. Photo, review. Laten we maar snel beginnen. Jongens, de eerste vraag. Ben jij veel bezig met je kledingstijl in het dagelijks leven? Nou, ik moet wel eigenlijk zeggen dat ik wel vaker kijk naar wat anderen doen. Dat ik denk, dat ik dan denk, oh my god, ik vind dat echt zo vet. Ik wil dat ik het zelf ook doe. Ja, okay. En meestal als ik het dan zelf draag, denk ik, oh, laat maar. Maar wat voor dingen heb je dan bijvoorbeeld uitgeprobeerd? Nou, die kettingen bijvoorbeeld. Ja, dat laatst het helemaal in aan het worden. Waar heb je die dingen dan vandaan? Ali. Nice. 2 maanden op gewacht, er waren ze binnen. Mijn stijl switcht te veel. In de ene keer ben ik echt de basic two-faced bitch. Ja, maar echt, de ene keer is het echt heel erg 80s, 90s vibes. En de andere keer ben ik weer een soort van die basic Amsterdamse Instagram blogger die probeert met een kooltruitje te dragen en zo'n hele nette broek. Hoeveel kooltruitjes? 1 maar. Die zit in de was. De ene keer ben ik die basic bitch en de andere keer hoor ik echt, oh my god, je kledingstijl is super hip en leuk. Nou ja, ik vind wel echt dat je een kledingstijl hebt. Ik vind het heel grappig, want ik heb het dus bijvoorbeeld zelf niet het gevoel dat ik denk van, oh my god, ik ben net een kledingstijl. En als ik dan naar mensen kijk die echt een eigen kledingstijl hebben, dan denk ik, ik wil het ook. Ik vind dat je nu de laatste tijd dat je wel echt super hip bent. Als in op Instagram dat ik denk van, oeh, fashion girl. Hoe zou je dan je stijl omschrijven? Als je een paar woorden erin moet gooien. Fun, eclectics. Wat is eclectic? Out of the box. Nee, niet. Je hoort het net zo hoor. Eclectic is felle kleuren en zo. Oké, nee, dank je wel. Oké, dus fun. Ik ben trying too hard. Probeer iets te zijn. Ja. Nou, maar dan ben je er toch al. Kleur vind ik bij jou sowieso. Ja, ik weet niet over kleur. Kleurrijk. Een soort van oldschool tintjes of zo? Ja, nieuw. Nieuw oldschool. Nieuw oldschool. Wauw, ik heb nu gewoon een nieuw genre bedacht. Maar ik had dus verwacht dat Bradley super kleurrijk zou zijn. Ik ben vandaag grijze muis. Hoeveel geef jij maandelijks uit aan kleding? Oh, zo weinig. Echt heel nice. Weinig. Ik koop eigenlijk amper merkkleding. En als ik een merkkleding koop, dan is het of een broek die iets duurder is. Ja. Bijvoorbeeld deze broek die ik nu aan heb is van Levi's. Dus dat was wel 100 euro. Dat was ook echt een rip aan mijn lijf. Ja. Dat ik echt dacht, oh, een jaar geleden mijn laatste... Nee, is niet waar. Nee, ik denk 3 maanden geleden heb ik mijn laatste broek gekocht. Ik koop misschien 1 keer in de 3-4 maanden kleding. En als je dan bijvoorbeeld een trui haalt, waar haal je die dan? Bershka of H&M of bij de Episode. Als ik bij de H&M kijk, dan is ineens een trui voor 50 euro. Dat vind ik best wel heftig. Ja, ik vind dat echt, ja, dat is de grens. Als ik iets wil kopen, dan ga ik wel echt winkelen en dan gooi ik er echt 200 euro uit. Ja. Ben je dus niet echt een impulsieve koper, of wel? Heel soms. Tenzij ik inderdaad denk van, oh, ik moet zoiets hebben. Die nette broek wat dan een beetje in was met die vakjes. Ja. Toen dacht ik, oh, die wil ik hebben. En ja. Toen zag ik hem toevallig bij de Bershka. Toen dacht ik, neem je mee. Ja, oké. Okay. Route. Ja, oh mijn god, neem een voorbeeld aan Bradley. Ik geef alleen te veel geld uit aan festivals. Oh, dus dat is een beetje jammer. Maar je hebt nog geen antwoord gegeven. Oh. Dus het is dan... Ik ga er echt helemaal omheen ook. Nee. Toen was de vraag ook alweer. Hoeveel je per maand uitgeeft? Oh, hoeveel? Ja. Oké, gemiddeld per maand zou ik zeggen 30 euro. Dat is zo fantastisch. Oh ja. God. Ik weet niet eens of je dit hebt, maar krijg je ook wel eens gesponsorde kleding? Well, I'm wearing this right now. Is die gesponsord? Deze is gesponsord. Voor een fotopost, maar één post en dan kreeg ik een ticket voor een festival. Oh ja, oh ja. Het was gewoon een PR-bureau die zegt, hier, kies maar uit. Ik zei, oké, ik heb 2 korte broeken, 1 lange broek, een trui en 2 t-shirten. Wow, echt? Ja. Wow, en was dat de eenmalige keer dat je iets hebt gehad? Of? Ja, 1 keer maar. Ja, je doet niet echt veel met kleding, hè, online. Ik weet nog vroeger wel dat je Happy Socks kreeg, of het was Red.com. Zo sad dat dat vroeger was. Vroeger, back in the days. Waar is Happy Socks met een sponsor? Ja, dat zie ik niet meer voorbij komen. Nee, maar dat is het enige. Wat heb je van Red gekregen dan? Ja, 2 truien en dan had je zo'n kortingscode en dan konden mensen daar ook op kopen. En op basis van dat zij gingen kopen, kreeg jij daar 5% op. Heb je daar ooit ook echt 5% van gekregen? Volgens mij kreeg ik er 30 euro voor of zo. Ik weet niet wat ik nog meer gekregen. Nee.
Dat is het enige. Nou, dat is chill wel. Weet het antwoord al half. Maar hecht jij veel waarde aan merknamen? Nee, oh nee. Ik moet wel eerlijk zeggen. Laat die mooie schoenen eens zien. Ik ken hem allemaal het merk Balenciaga. Maar ik heb een ander merk. Wat het draait is dat Balenciaga. 20 euro AliExpress. Echt 20 euro? 20 euro. Lopen ze fijn? Ze lopen veel chiller dan de echte. Nee, nou, dat is wel win. Stinkvoet ook. De echte zijn echt 800 euro, sorry maar. Pas gehouden bij Marije, ze zijn wel heel mooi. Wat is de duurste aankoop die jij hebt gehaald? Ik denk dat mijn duurste ding is dat naked pak van... Dat beige pak, dat was 80 euro. Wat niet is... Maar dan is dit toch duurste? Dit is 120. Ja, maar ik vind schoenen nooit echt meetellen. Als daarvoor 100 euro of 120 vind ik dan relatief wel een logisch bedrag. Maar voor zeg maar een kleding item vind ik gewoon 40 voor één ding al best wel duur, zeg maar. Ja, ik heb het gewoon niet met merkkleding. Ik moet eerlijk zeggen, nou, dat is niet waar. Want nou, niet helemaal. Dat is niet waar, want ik koop wel iets wat erop lijkt. Ja. Ik weet je wat, ik denk dat het gewoon is. Ik vind de stijl van de merkkleding heel tof. Mm-hmm. Ik heb bijvoorbeeld ook een Off-White Dream die fake is voor 20 euro. Ik vind ze heel tof, maar ik heb zoiets van, ik kan het gewoon zelf niet kopen omdat ik gewoon te arm ben daarvan. Ja, nee, would be me. Met te arm. Ik wil het graag hebben, maar ik kan het niet doen. Dus hoe ga ik het dan kopen? Dan moet ik maar goedkoper halen. Maar dat is een goede oplossing. Ik had altijd wel Levi's heel erg, dat ik zag dat die broek altijd zo mooi vormde. En ook die ouderwetse ethische stijl wat die broek had. Ja. En ik dacht, bij Levi's heb je die. Dus ik ga kijken. Ja. En het kutte was, ik was daar. En die verkopers zijn daar zo goed en zei, oh, misschien moet je deze passen, misschien moet je deze passen. Ja, maar dat dit stof heeft, dat gaat niet zo rekken, maar dat rekt zo. Dan dacht ik, oh ja, wow, wat goed. En ik dacht, kut, dat is 100 euro, ik kan het niet. En toen zei ik, ja, is goed, ik koop hem. Kut. Maar achteraf is het echt mijn favoriete broek. Maar ja, op zich is dat dus meer de stijl en het kwaliteit wat je heeft gelokt dan de naam. Het naam. Het is niet de naam die me lokt, het is de stijl die me lokt. Maar ik zie heel veel mensen, oh my god, ik heb het Supreme ding. Ja, van Supreme. Ik heb zoiets van, ik heb een coole stijl van Supreme ofzo. Of ik heb een coole trui van Supreme, zeg maar ik vind de trui heel vet. Het merk meteen jouw stijl maakt. Ja. Wat is je grootste miskoop? Oh wacht, ik heb trouwens iets anders gesproken. Wat ik wel gesponsord heb gekregen. Ik heb mijn Buffalo's. Ik weet niet wat ik nog meer gekregen. Oh, die schoenen die mega. Ja. Deze. Oh my god. Onder het zand, helemaal verkrekt al, nu al. Nou, nu gaan we wel heel uit het ritme van dit verhaal. Ja, shit. Wat is je grootste miskoop? Ach ja, kut. Ja, het kan zijn iets. Oh ja, wel, weet al. Ja, het kan zijn iets. Ik weet het, durf hem gewoon niet zoveel te dragen. Oké. Okay. Het is een broek die eigenlijk best wel hoog opgetrokken moet worden, waar je de trui in moet doen. Dus je trekt hem net bijna half over je navel heen, waardoor het soort van pof naar strakker gaat. Oké. Okay. Ik heb deze dus gekocht. Het enige is, ik ben een skinny legend. Dus hij blijft niet zo goed om een soort van lichaampje zitten. Dus eigenlijk moet hij iets hoger gedragen worden. En hij zakt een beetje af. Dus kijk, zie je, het kruis zit al veel lager. Hier. Ik vind dat wel heel cool. En het is niet graag miskoop, maar ik draag hem niet zo vaak. Maar als ik hem draag, dan is het vaak wel gewoon of thuis, of dat ik een keer... Gewoon de stad in gaan. Je durft hem nog niet helemaal te ownen. Maar ik durf niet al mijn werk bijvoorbeeld niet te dragen. Ik durf niet te ownen. Dat... Maar ik heb ook heel vaak van dat mensen tegen mij zeggen van... Ja, je hebt zoiets aparts aan, maar jou staat het. Maar aan de andere kant denk ik van ja, als je iets draagt... De enige reden waarom mensen het bij jou tof vinden staan... Is omdat je het draagt. Je ownt het inderdaad. Eigenlijk dus is het gewoon de attitude die je kleding bekomt. Zeker. Ja, dat is echt zo. Heb je ook zeg maar gewoon vrouwenkleding in je kast? Ja, ik heb een vrouwenbroek. Is het een speciale reden? Omdat die gewoon lekkerder zit? Of... Nee, omdat ik had een legerbroek nodig. En die had alleen voor vrouwen. Dus dan dacht ik, why? Het is ook een high crop broek. Yeah. Dus ik draag hem wel wat baggier. En voor de rest is het heel veel unisec. Ja, want hoe heb je dat? Oh, en mijn tuinbroek is ook voor vrouwen. Echt? Sorry. Van Guess. Ik heb een Guess tuinbroek die eigenlijk 100 euro was. Maar ik heb hem voor 50 van een vriendinnetje overgekocht. Oh, wauw. Hey, dat is een merk. Ja, oh, ik heb ook een merk. Vrouwen hebben altijd 5 verdiepingen en een man. Ja, what the fuck? Hoe? Bij de Primark, verschrikkelijk. Ja, hoe vind jij je kleding, weet je wel? Is het dan ook dat je denkt, schijt, ik ga gewoon door de vrouwen heen en ik pak gewoon wat ik leuk vind? Ik ga niet heel vaak door vrouwen heen dat ik denk van, ik ga hier kijken. Het is vaak dat ik er per ongeluk op kom. Dat ik denk, oh, je hebt het hier wel voor vrouwen. Ja, dan koop ik wel de vrouwenversie ervan. Wat is je beste aankoop? Ik heb één jas, of nee, een organisatie die over equality dingen doet. Oké, cool. Die in combinatie met ASOS. Oeh, ASOS ook hele toffe dingen. Maar wat is ASOS nou? Is dat een verzamelnaam van verschillende... Volgens mij is het hetzelfde als met Urban Outfitters. Want je hebt Urban Outfitters, eigen merk Urban Outfitters. Ja. Maar je hebt ook gewoon merken wat daarop zitten. Ja. Dus huismerk. Huismerk is het denk ik. Deze! Oh jee, oh, maar dat was van die foto dan? Ja, dat is van mijn foto. Ik kan hem gewoon niet laten zien ook. Ja. Het is deze. Ik vind dit zo'n coole jas. Hij is heel tof. Ja, daar ben ik echt ontzettend blij mee. Heb je gekregen ook? Nee, gekocht. Wat heb je wel gekocht? 60 euro. Nou,
Toch best wel mee, toch? Ja. Voor een jassie. Heb je ook die America Today jas gekregen? Die heb ik ook gekregen. Ja. Nee, dit is het enige. Maar ik heb er ook weer gekregen, maar ik kreeg gewoon een S opgestuurd en ik past die niet. Oh, maar heb je niet teruggemaild? Nee, domme kut. Ik heb er zelfs twee. Yo, heb je die twee gele? Twee gele, maar eentje mijn moeder. Ah, dat is leuk. Good influencer. Wat is je favoriete kledingwinkel? Als ik echt moet kiezen, ja, ik heb er twee dan. Kledingwinkel waar ik heel graag naartoe wil. Oh ja. Dat zijn Urban Outfitters. Maar dat telt maar dat niet. Kan niet. Maar een kleding waar ik dan wel mijn kleding vaak koop. Ja. Is dan wel Boonemeer Bears. Ja, kun ik. Oh. Heb je dus niks van Urban bijvoorbeeld gehad? Ik heb er nog nooit wat gekocht, maar elke keer denk ik, ach, ik wil deze hebben. Wat ik leuk vind. Ja, wat voor stijl trekt jou aan? Ik merk heel erg dat ik die, bijvoorbeeld bij mannen heel erg leuk, of het moet gewoon heel echt soort van basic zijn, zoals ik zelf ben op zich. Basic. Nee, maar gewoon zo'n Bershka stijl of iets. Jack and Jones echt kut. Wat is Jack and Jones eigenlijk? Een beetje van de hetero, de typische hetero uit het dorpje. Oké, wacht. Dat is gewoon een spijkerbroek. Ja, met een t-shirt. Met een wit t-shirt. Basic, donker. Maar je zei net dat je basic leuk vond. Ja, natuurlijk. Maar niet Jack and Jones. Nee, maar dat is echt een soort van, ik heb geen andere winkel in de buurt, dus ik ga maar naar de Jack and Jones. Het is ongeveer deze soort broek die ik aan heb, die je dan iets hoger trekt. Alle kijkers denken, godverdomme Bradley, die zien de broek toch niet? Deze broek, yes. Gewoon een Levi's broek, die dan of iets, die een beetje met zijn oude stijl. Ja. Beetje zo'n episode stijl. Beetje, ja. Een beetje 80's, 90's. Ja, ik snap wat je bedoelt. Maar dat zijn vaak ook van die soort van, overjasjekje, overjas truit. Dat je denkt van, oh my god, echt super hip. Ja. Voor alles van de episode gehaald. Ja. Dat vind ik heel cool staan, maar dan zijn het vaak ook van die vage types. Ja. Van hele mysterieuze types. Die artsy boys. Artsy boys, inderdaad. Dat is nu ook soort van de nieuwe vorm van fuckboy, maar dan andersom, maar nog erger eigenlijk. You guys, I love you. Ja, I write poetry, I'm so deep. Ja, maar ik denk dat. Oké, maar dat is jongens. Dat is jongens. En voor meisjes vind ik ook een beetje hetzelfde, denk ik. Meer interesse in guys dan meiden? Of is dat gelijk? Nee, het is. Ik moet wel even toegeven, mijn interesse naar jongens is meer dan bij meiden. Dat is mijn voorkeur. Ja, ja, ja. Maar ik geloof er niet in dat ik. Nee, ja, dat ik één. Ja, nee, ja, kut. Nee, ik snap het. Dat ik één kant moet. Ja, wat voor stijl vind je bij meisjes? Ik denk ook wel een beetje zo'n Urban Outfitters. Hetzelfde, maar ja, dan een beetje vrouw. Hetzelfde, maar hetzelfde dan vrouw. Maar dan ook weer niet too much. Mm-hmm. Maar een beetje dat, wel een beetje girly. Ja. Iets ja, meisjes, hip meisjesachtiger, episode-achtiger. Zo'n Levi's broek die dan. Ja, mooi en dan. Ja, ja. Zo'n scrunchie bijvoorbeeld in. Ja. Oh shit. Nee. Bijvoorbeeld Femke. Femke, ja. Ik vind haar stijl fantastisch. Ja. Ah. Oh. Ik hou daarvan. Maar zij kan dat dus ook allemaal rocken, hebben. Rocken, klopt. Ja, laatste vraag. Wat is jouw ultieme fashion tip? Mijn ultieme fashion tip is... Voor de kijker. Mix en koppel. Stel je eten samen. Probeer dingen te kopen die je zelf kan mixen. Ja. Die je met meerdere dingen kan mixen. Combineren en leren. Nu is het tijd om in de kast van Bradley te kijken. Ga er weer terug in. Joe. Wow. Kast van Bradley. Een oude kast. Kom je uit de kast? Bradley! Hallo, welkom in mijn kast. Is dit een kast van jou of stond hij in dit? Het stond er al. Het stond er al. Het is chill. Een mooie inbouwkast. Jongen, dat ding nog niet eens helemaal vol is. Nee. Bizar. Nou, welkom hier in mijn kast. Normaal gesproken was het echt een rotzooi. En toen zei ze van, ik kom langs. En dacht ik, oh, ik ga alles lekker goed organiseren. Dit is dus zo'n, zijn twee van die bomberjekjes. Wauw. Van de episode. Ja, ik wou net zeggen, het voelt heel mooi. Echt van de jaren 90. Heb je deze net nieuw of heb je deze al een tijdje? Heb ik ook, denk ik, een jaar of twee? Oh, deze niet zo vaak. Deze wel vaker. Ja. Waarom heb je deze vaker aangedaan dan deze? Omdat hier zakken in zitten en hier niet. Ah. Ja, je moet bij de episode echt super snel zijn. Toen had ik deze. Oh my god, ik wil ook nog eens andere kleur. Want toen zag ik deze in één keer toevallig. Nee, maar ik heb altijd, ik vergeet altijd de naam. Episodes. Episodes vind ik altijd heel vet, maar ik kom daar altijd als ik geen geld heb. Mm-hmm. En geen tijd, zeg maar. En dan kom ik er heel even en denk, oh, alles is cool. Ik wil hier eigenlijk 3 uur lang rondlopen, maar we moeten gaan, weet je wel. En dan... mm-hmm. Wat ik ook sinds de zomer draag, blouses. Ja. Ik vond het voor zo lelijk. Ik weet dat mijn moeder blouses had gekocht, omdat ik echt dacht, gadverdamme, doe ik niet aan. En nu is het helemaal hip. Bijvoorbeeld dit blouseje. Nice. Is ook gewoon zo'n... En dit is ook van episodes. Is ook van episodes. Nice. Dus dat kan je ook zo lekker in je spijkerbroek doen en dan is het zo lekker zo in de zomer. Ja, baggy. Chill. Dat en hoe duur was dat? 12,50 of zo. Zoiets. Deze had ik dus gekocht. Echt, denk ik 5, 6 jaar geleden. Dit is nog zachter, zo fijn. Van de Primark.
Oh shit. Tafeltje. En waar doe je dit soort blouses dan? Dat doe je naar festivals aan? Ja, zomer. Zomerfestivals meestal, ja. Dat is echt lekker, want dan is het ook een beetje luchtig. Met zweten. Ja. Heb je ook wel eens dat je blouses open draagt? Als het echt heel warm is, dan maar doe dan het wel. Gewoon, maar wel voor dan de leuk, tot zeg hier, maar. Tot midden, dat het dan hier open is. Het is lekker sexy, lekker... Zo zweet, zo zweet. Ja. Dat je mijn borsthaar zo ziet. Nee. Heb jij borsthaar? Een beetje. I'm a man! Dan hebben we mijn mooie... Ja. Sweat-ons. Ik heb echt een hele regenboog van sweaters. Ja, heerlijk. Maar het zijn niet allemaal dezelfde. Ik had een online winkel waar je dan trui kan kopen. En dan kan je ze voor 6, 7 euro kopen. Ja, en dan allemaal in een andere kleur bedoel ik. Mm-hmm. En dan hetzelfde model. Ja, dus ik heb er een paar weggedaan. Driving Home for Christmas. Oh my god. Ik ben wel blij mee. Ik wil ook Netflix als mijn buddy. Die heb ik ook gekregen. Ja! Nee. Dit is enige. Ik besef me dat ik echt al veel gekregen heb. Wat erg. De rode, chill. Met strepen. En deze heb je alles gekregen? Van Red. Deze had ik dus ook wel een keer gewoon spontaan. Coole kleur. Ja, vond ik ook. Ja. Echt een soort van vet, ja, fel. Het wordt een beetje weer hip. Dit is ook echt een heel groot. Kijk, die mouw zit ook echt tot hier. Ik vind hem heel lekker, maar ik kan hem heel moeilijk in een broek doen. Want dan heb ik echt zo'n dikke opgepakt. Ja, dat... Daar ben ik ook blij mee. En hoe zou je die stylen? Zo'n overal. Oh ja, ja. Ja, daar heb ik er eentje van. Maar het is zwart-wit met... Oh, huh? De voorkant is wit en de achterkant is zwart. Wow, dat is echt cool. Ja, ik bedoelde of je deze ook gewoon een spijkerkleur zou willen. Heel graag. Ik wil ook heel graag zo'n broek. Dat de ene broek een zwart is en de andere wit. En ik wil ook heel graag een trui. Dat de ene kant rood is en de andere kant geel. We zagen dat laatst in Parijs met Zara. Dat je een trui rood en dan... Achterkant andere kleur? Nee, spijker. Oh, dat je bovenkant trui en dan was spijker. Nee. Maar dus achterkant spijker, voorkant trui. Oh, dat is heel vet. Ja, dat was oh, echt cool. Zoiets zou ik dus wel weer kopen dan. Ja, shit. Ook kunnen doen. Je had zo'n trui die ik heel leuk vond. Nee, iets. Oh die nee, volgens mij was het met een evenement of zo. Dat ik zei van, oh, leuke trui. Maar dan iets met een andere mouw of zo. Oh, deze! Jezus Christus. Ja, maar... Deze. Jawel, ja, maar ik zat net te kijken, maar toen dacht ik van, oh ja, dat is gewoon een rode mouw. Maar het was omdat die andere geel was. Dit is ook wel heel leuk. Maar waar heb je dit vandaag? Maar de touwtjes zijn een beetje weg, dus dat vind ik jammer. Deze heb ik van de... Waar al die... Zavoel. Ah, echt? Ja. Wow. Zavoel. Ik had daar echt zoveel kleding gekocht. En echt alles was fout. Alles paste die niet. Alles was te klein. En deze was de enige die paste. Ja. Ja, en dus hoe duur was die? 12, 13 euro of zo. Heel tof. Oh, ik besef me eigenlijk dat ik echt best wel veel gekregen heb. Gewoon, ik zie het nu pas. Als je deze video kijkt, zie je de evolutie van kijk, alles wat Bradley deze heeft gehad. Oh ja. Ariana Grande shirt. Dit is enige. Ook heel blij mee. Ja. Nee, ook gekregen. Dit zijn best wel veel dingen die je uiteindelijk hebt gekregen. Ja, ik heb deze. Legit no ook gekregen. Oh, dat is, nee. Dit is enige. Nee. Jezus, ik heb hier toch zo'n keetje. Dit zijn gebreide truien. En hoe was jij die? Want het is toch altijd zo'n theorie aan een trui die dan... En dan heb je zo'n truitje. Nee, ik heb volgens mij een stand op mijn wasmachine die staat al getruid. Dat is echt mijn kersttrui. Alles binnen ze buiten. I know, maar waarom? Nou... Want ik lui ben. Ah, oké. Ik dacht dat is dan nee, maar volgens mij heb ik ook wel eens gehoord dat het dan beter beschermend is ofzo. Wat is dit? Pak maar. Het is een trui met ritsen aan de zijkant. Hoe werkt dit? Oké. Het is echt een lekker stoffie. Vind jij? Nee, als in... Ik vind het persoonlijk niet zo lekker. Nee, als in... Als ik beweeg, vind ik het... Als ik doe eerst een t-shirt onder... Oké, ja. Niet met mijn blote lichaam, dat vind ik kut. Nee, dat wou ik net zeggen. Lijkt me ook niet zo... Maar op feestjes vind ik het lekker, want het is wel heel luchtig. Maar toen ik dus voor het eerst naar feestjes ging, in technofeestjes, dan moet je veel zwarte kleding aan. Dat dragen heel veel mensen. En toen dacht ik, hey, dit is voor 5 euro. Waar had je dit vandaan, zei je? In de New Yorker. Ook New Yorker kom ik ook Ook nooit. Spontaan gezien 5 euro denk ik meekomen. Nee, New Yorkers kut. Die had ik dus ook gezien. Leuk, ja. Van de, waar is die van? Bershka. Of course. Is dit man wel? Ja. Maar met pantalons maakt het volgens mij ook niet heel veel uit, denk ik. It's a wrap jean. It's cool. Yeah. Zit ook lekker? Ja, best wel. Het is ook wat losser. Vroeger droeg ik altijd vet veel skinny. En nu bijna niet meer. Het zijn de enige zwarte skinny's die ik nog heb. De zwarte skinny. Deze is wel cool. Hoe kom je hier? Dat was die heb ik gekocht voor Milkshake Festival. Ik zat ook op mijn Instagram. Maar dit is vrouwen. Dit is een vrouwenafdeling. Milkshake is best wel extravagant. Dus ik dacht, ik ga lekker iets vrouwelijks aandoen. Dan kies je het minst vrouwelijke aan. Maar ik dacht, dit is van het visnet. Dus ik dacht, daar kan ik met mijn blote borsten onder. Je zag zo'n tepel zo. Ja, hij zag mijn tepel. Cool. Maar is het ook lekker, zeg maar, het stofje? Voor feestjes wel, ja. Voor zomer is het echt heel chill. Dit ziet er ook lekker uit. Heb ik hierin geslapen? Ik heb één bij de Dutch YouTube gathering had ik... Het zou best kunnen hoor dat deze was. Of dat die rode. Maar ik ben nu in een hotel in een kamer met Bradley. Als ik niks heb, heb ik Bradley's shirt kunnen lenen. Thanks. Nou, deze is misschien wel grappig. Hier, nog één. Truth or Dare. Oh ja, ik heb... Nee. Dit is enige. Ik heb allemaal dingen gekregen, ja. Dat is wel... Nog één. Ik draag dat soort shirts draag ik altijd onder mijn kleding. Omdat ik weet, het komt niet, ik ga het niet uitdoen. Ik doe er maar iets onder. Deze. Ik heb deze ook gekregen. Nee, dit is enige. Ook gekregen. Nee. Waarom? Wat is een... Van een goodie bag. Hier! Ja, oké. Blokkers! Nee. Ook... Lief! Oh.
alle kleding eens gekregen bijna. Ik had deze dus gekregen en ik had hem leuk aangedaan voor een foto, prima. Ja. En dacht, nou, ik ga hem echt niet meer dragen. En elke keer als ik hem aandoe, altijd hoor ik, oh my god, jouw shirt is zo vet. Ik vind het wat zo'n leuk. Cool shirt. Oké, okay, jongens, dat was dit deel. We hebben nog een beetje jas. Oh ja. Toch? Een paar jassen. Een beetje jas. Ja. Ja, dit is gewoon mijn pak. Dit is gewoon basic, gewoon een net pak. En waarvoor had je die gehaald? Premières. Als er staat, netjes, casual chic. Dan denk ik, oké, okay, pak, net nummer 3. Hoe kan jij tellen? Dit ziet er niet uit als... Nee, ja, ten er 7. Dit is dus een jas die ik gekregen van iemand, maar ik doe hem dus. Nee, maar ik heb hem gewoon. Kut! Ik had met een jongen gedate en hij had die gekocht voor carnaval, maar hij zei: ja, ik doe er niks mee. Van Macklemore 5. Ja, ja, precies dat. Cool. En toen had hij hem nooit meer aangedaan en toen zei ik: oh, ik wil hem wel hebben voor video's, maar ik heb hem 1 keer gebruikt in de video. Tegenwoordig zie ik wel vaker dat het gedragen wordt, maar het is echt enorme schouders. Het is gewoon echt, die schouders zijn echt enorm. Ja, en de armen zijn heel kort. En heel kort ook. Heb je dat ook? Dat het kort valt? Ja. Het heet wel wat, maar ik denk niet dat ik het zelf. Oh, er zitten dingen in. Lippenstift! Ja, ik vind het wel cool, maar ik denk dat ik dit zelf dan niet zo snel zou halen, zeg maar. Nee, ik ook jij niet. Hebt het uiteindelijk ook niet zelf nee. gehaald. Nee. Ik vind me wel een beetje lomp. Ja, daarom. Er is echt zo'n Oompa Loompa erin. Oké, okay, hoe staat hij bij jou? Oh, wordt gebeld. Hallo? Hallo? En vind je het goed dat ik je zo meteen terugbel? Nee. Oh, het is echt net te extra gewoon. Maar ik vind het wel cooler bij jou staan dan bij mezelf. Ik zou hem niet zomaar aandoen, gewoon, misschien voor een foto wel of zo, maar weet nee, ik. Ja. Het is net te... Ja. Het is wel intens. Ik verdrink erin. Vergeet niet dat je nog moet bedenken wat jouw iconische outfit is. Maar, en dan hebben we een sportjasje wat geel is. Chill. Die had ik toen ook gezien. Ik wist dan dat de jasjes heel in waren. Typisch jouw kleur dit, vind ik. Echt die lekker geel. Intens geel. Is gekregen? Nee, je zelf gekocht. €60. Die is ook in de episode gezien. Heel tof. Ja, I love it. Even nu weten. Moet je even zo'n liedje eronder editen. Zo. Laat even weten in de comments welke jas van Bradley jullie het tofst vinden. Hello darkness, my old friend. Bradley. Bradley, ik heb een outfit voor Lois net gekozen. En eigenlijk is het heel makkelijk, want ik heb gemerkt dat ik het de laatste tijd ook heel vaak draag. Dus, wat gaat Lois aandoen? Of course, mijn mooie broekpakkie. Met deze rode trui eronder. Cool. Eigenlijk is dit heel basic, maar ook weer heel vrolijk. Ah. Met deze Fabo's loffen. Fantastic. En dan hebben we een mooie. Kijk, een draai is om. Oh, it's white. Oh shit. Er is een beetje een vlek op je billen, maar... Ik vind hem heel cool. Echt, ik ben Boer Harm en ik kom uit Drenthe en ik hou van disco. als je me zo ziet staan, is het echt alsof ik het ben. Zo. Oh nee. It's a hoax. Wat vind jij ervan? Ik vind het een hele leuke outfit. Vooral denk ik omdat het zeg maar en lekker zit en het ziet er tof uit. Wat jij zei, het is simpel, maar ook weer niet. Mijn pink jacket. Je pink jacket. Because you said you don't wear it so much. Yes. We're gonna try today. Waar is die ene broek? Je out of your comfort zone broek. Oh! Where is it? Hier. En ik had er voor daaronder nog een wit shirtje. Oké, jongens. This is Bradley in my outfit. This is me. Dus het is net iets hoger. Het is een papa broek. Daddy pants. Wat vind je van een outfit? Leuk! Ik vind dit shirt ook leuk. Leuk ding. Dat het zo kort is zo hier. Very nice. En dan met dat, ja, het is heel erg, ik vind heel 90s dit. Hey, guess what? Swag. Jongens. Effect. Dit was de video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet niet een duimpje omhoog te doen. En natuurlijk even te kijken bij Bradley. En eventjes in de comments leuke dingen achter te laten. En dan zie ik je snel. Doei! Doei!